Als dan bij Cambuur promoveert en dan dit seizoen in de Eredivisie mij speel je daar. Ik kan er alleen maar naar uitzien en ik ga er echt heel plots in. Oer exact 4 weken begint Cambuur een nieuw avontuur in de Eredivisie. Voor een soort spelers zal het de eerste kennismaking wezen met het hoogste niveau. Zoals voor de joggetje Iwan Henstra. De aanvaller uit Surhuisterveen kan net wachten. Van jongs is het natuurlijk de droom om in de Eredivisie te voetballen. En als dan bij Cambuur promoveert en dan dit seizoen in de Eredivisie mij speel je daar. Ik kan er alleen maar naar uitzien en ik ga er echt heel plots in. Henstra maakt het indruk in de eerste weken van de tarrieding. In de eerste 2 oefenwedstrijden maken er 3 goals. En ik joert in het oefenduel met Rode JC is er dichtbij. Met een kopbal en een schot op een peel. De veerster stierf voor hier in de belangstelling van FC Utrecht. En ik deze simmer kwam er interesse van clubs uit de eerste divisie. Maar Henstra bleef in Leeuwarders. Mijn doel is natuurlijk om dat hier weer te maken in de basis te spelen. Dus daar ging ik voor. En ja, wat ik al zei, mijn eigen kwaliteiten maar ik gewoon verbeteren. En uiteindelijk hoop ik dat ik volle kan spelen. De nieuwe trainer Johan Plat is in zijn eerste weekend bij Cambuur onder de indruk rekken van de Friese voetballer. Ik ben een heel groot fan van Iwan Henstra en ik verwacht heel veel van hem. En ja, dat zie ik vanaf dag 1 zie ik dat terug, dat hij dat kan en dat hij dat moet gaan doen. En ik denk dat hij mooi kan verrassen in de Eredivisie. Wat zie jij in hem? Waar ben je zo positief over? Ik zie een jongen die snelheid heeft, die een heel goed linkerbeen heeft, die mag ik nog niet zeggen, maar ook een goed rechterbeen heeft. Dat kan een hele complete buitenspeler worden. Aan de binnenkant moet hij nog wat verbeteren. Hij moet nog vaker buiten omgaan, maar dat is een jongen met heel veel potentie. In de oefenwedstrijd in Rode JC komen Henstra zijn kwaliteiten net hierondal uit de verven. Om te meer verdieren je als onvallenmaat. Jood weer wat moeilijke wedstrijd. Ik zie meer wingback. Maar ik denk het is kort stil en het zien Excelsior, dat gaat wel aardig. Het is nou gewoon minuten in de been krijgen en fit worden. Mij trok deze kopbal van Etan Abkakou en een goal van Amar Bakati wint Cambuur de oefenwedstrijd in Rode JC met 2-1. Dat zocht ook de nieuwe algemeen directeur van Cambuur, Jesse Bergsma. Hij stiet hier naast zijn voorganger uit de Graaf. Trainer Johan Plat is goed te spreken hoe de winst van zijn ploeg. Ik hoorde je net na afloop tegen de spelers zeggen dat je kippenvel had. Van de kou kan het niet zijn. Waar heb je die kippenvel van gekregen? Van de warmte. Nee, ze hebben gewoon gestreden. We speelden de tweede helft met een heel jong team. En ook de eerste helft hebben ze heel hard gewerkt. Ze hebben heel veel dingen gedaan die we graag terug wilden zien. Dus dat was leuk. En wat Henstra onbelangrijk hadden we het beste van hem, Joert in Rode JC, dus beslist nog net zien. Dat belooft wat voor de Eredivisie. We hadden camera Joert op die set. Hadden we wat beeldmeisje kennen van de echte Iwan Henstra of mag we nog een keer komen? Ja, het is wat moeilijk. Joh. Het was al zei, ik speel als wingback, dus ik heb weinig de bal, wel volle run. En dan kom ik net helemaal in mijn kracht. Maar ja, het is natuurlijk goed om gewoon minuten in de been te houden. Maar we nog maar een keer komen dus. Ja, van mij mag je nog een keer komen, ja.